In het stuk Angels in America staan eigenlijk alle personages op een soort keerpunt in hun leven. Zo ook Harper, die ik speel. En zij worstelt heel erg met haar angsten. En ze heeft er nogal een paar. Maar degene waar ze het meest last van heeft is een hele grote, diepgewortelde verlatingsangst. En een straatvrees, een angst voor de buitenwereld. En om dat een beetje in te dammen heeft ze een valiumverslaving. Ze slikt 2 à 6 valiumpillen per dag. En ze zit eigenlijk in een soort cocon. Ze durft dus niet helemaal los te vliegen. Ze heeft een soort cocon-netje om zich heen gebouwd. Een soort veiligheid met Joe. Maar ze voelt dat het met Joe niet goed zit. Maar ze kan haar vinger er niet op leggen. Het rare is ook dat Harper krijgt op een gegeven moment te horen van Joe, haar man, dat hij gevraagd is om naar Washington te verhuizen, in verband met zijn werk. En dat vindt zij doodeng, want dat is verandering, dus akelig. Dus ze ziet dat niet aan om naar een andere stad te reizen. Terwijl zij zelf heel erg fantasieën heeft en troost haalt uit de idee reizen. Ergens anders heen gaan waar het troostend verhaal voor haar zal zijn en zuiver en en dan is die, dat het daar anders is, is voor haar juist iets wat haar een gevoel geeft van geluk en een schone lei en opnieuw beginnen. En dan kan ik het allemaal overzien. Sneeuw. IJs. IJsberg. Waar ben ik? Ik voel me echt stukken beter. Stukken beter. Ik heb ijskristallen in mijn longen. Dat is lekker scherp. De sneeuw smelt als koude perzik in de sapcentrifuge. En ik proef ook. Bloed in de wind is gek. Smaakt naar ijzer. Ozon? Wauw. Waar ben ik? Antarctica.